omheeg en door just de tijd verrennen. Voor Ik ben benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Dit is uiteindelijk natuurlijk mooi. de ruimte waarom dit huis beroemd geworden is. Oh, Ooit dit de is woonkamer het. van IJzinga, nu omgebouwd tot een nog altijd werkend model van het zonnestelsel. Ja, prachtig. Dit is het dus. Ik had altijd al een wens van meer West om hierheen. Het uniek is dat tot op de dag van vandaag alles hier aan het plafond geeft alle informatie over vandaag. Oké. Je kan zien dat het 15 oktober is. Oh, waar het is zie ik vandaag dat? Waar zie ik donderdag. dat? Oké. Hoe laat de zon vanmorgen is opgekomen. Boven de hele kamer bevindt zich een enorm ingenieus radenwerk. Ja? En de energie voor het hele ingewikkelde radenwerk wordt geleverd door 9 gewichten. Gewichten die je net als thuis gewoon regelmatig moet optrekken. Ja. Het is natuurlijk geweldig hè, dat je dus in staat bent om dat hele zonnestelsel zoveel kleiner te maken dat het allemaal precies in je eigen woonkamer past. Dit is de slingerklok. Ja? Die drijft alles aan. De energie wordt geleverd door de gewichten die ik je net beneden liet zien. Ja. En dat samenspel zorgt ervoor dat al die tientallen houten wielen en assen en ronsels met al die duizenden spijkers precies de juiste snelheid weergeven. En het is allemaal niet voor niks geweest, want hij was nog niet klaar in 1781. Of er stonden echt al mensen voor de deur om te komen kijken. Ja, hè? En het is daar nooit meer opgehouden. Dit museum wordt echt al meer dan 230 jaar elke dag bezocht. Ja, dat is fantastisch. Ik vond het prachtig, het zonnestelsel daar onder het plafond, hè? Of stel me dat in die tijd dat zou bedenken kost. Die man had wel genoeg know-how om samen te zeggen. Ja, onreder.